Sa ongeveer zal het er bij nacht uitzien. Het fietspaad onder de P.W. Jansenwij bij Jobbegeer. Joert waard op een stik van zo'n 250 meter nije lucht aan de verve oonbracht op de lijn op het fietspaad. Het is een lichtgevende verf. Die bevat een kristal die overdag licht opneemt, zo makkelijk gezegd. En die geeft die 's avonds weer af. En wij zagen dit wel als een mooie mogelijkheid om bijvoorbeeld fietsveiligheid te verhogen. Het doel van de gemeente Jereveen is om zonder strijdverlichting toch een veilig fietspaad te maken. Het is een boetegebied. En het boetegebied is te donker te wezen. Geen lichtvervuiling, geen energieverbruik. En dat kan in een hele grote gevallen kenmerk. We hebben de proeven naar dingen en dat is heel goed mogelijk. Maar de dorpsbewoners missen toch wel de strijdlanternen. Nou, dit is vrij zuster, vooral bij donker, bij de winter. Verder ben naar het sportveld, carvoveld, voetbalveld. We hebben natuurlijk geen verlichting meer en dat vind ik dus wel heel erg. Vind jou het je te zuster worden? Nou? Ik vind het hier heel erg donker, ja. Het is nevens de gemeente ook een kwestie van wennen. Als je wend bent dat er al een tegenpijl staat, dan mis je hem enorm wat er voorthellen wordt. En had hij er nooit staan, dan mis je hem ook helemaal net. Voor de vervenfabrikant uit Terwispel is dit een heel mooi experiment. Ja, we zien nog veel meer toepassingen. Bijvoorbeeld, wat dacht je van op zee, in de offshore, waar elektriciteit ook heel gevaarlijk is. En er is zelfs al belangstelling uit het boetenloon. De binnenpeermeesken uit het Russische bedrijfsleven op bezitten in Jobbegeer. Zij willen deze verven mogelijk ik tapassen. Het interesse niet для вас? Да, это интересно не только для нас, я думаю, это интересно будет и для страны.